Goedemiddag iedereen en welkom op dit webinar. Dit webinar wordt u aangeboden door de online broker WH Selfinvest en meer in het specifiek over freestocks. De twee personen die je hier al in beeld ziet, is uiteraard rechts van mij Tom Lassing. Ik denk dat jullie die allemaal kennen. En mijn naam is Evelien Lauwers. Ik werk nu al 3 jaar voor de online broker WH Selfinvest. In dit webinar ga ik ook een kleine introductie doen over freestocks. Met freestocks kan u in Amerikaanse aandelen en opties beleggen. Uiteraard, of wat is het grote voordeel aan freestocks, is dat u deze instrumenten commissievrij verhandelt. Dit doet u met een webplatform, dus een zeer makkelijk platform in gebruik, zeer laagdrempelig aanbod. Dus kijk zeker eens naar onze website die u hier ook voor u ziet. Dat is uiteraard voor zelftrading. Onder de noemer freestocks bieden wij ook de Stockbox services aan. Dat zijn rekeningen die voor u belegd worden. Tom heeft er eentje, de Nasdaq 8 Stockbox. En in die rekening beheren wij dus de 8 best presterende aandelen voor u hier uit de lijst, uit de Nasdaq 100 indexlijst. We hebben ook nog andere stockboxen, de AI, dus kunstmatige intelligentie en short sell stockbox. Dus dat zijn eigenlijk portefeuilles die voor u beheerd worden en kunnen eventueel als een diversificatie van uw bestaande portefeuille aangevuld worden. Dus heb zeker eens een kijkje op deze website. Kan u een gratis demo-account openen? Kan u ook een live rekening openen? Via deze link is zeer makkelijk om te openen. In een 10-tal minuutjes is die geopend. Daarnaast zou ik ook graag nog jullie willen uitnodigen voor het seminar die volgende week dinsdag in Best bij Tom in de Beursbox kantoren zal plaatsvinden. Als je interesse hebt om live aanwezig te zijn of eventueel de livestream te volgen, ga dan zeker eens naar onze website whselfinvest.com. Zet u in het Nederlands en dan gaat u onder webinaren en seminaren gaan kijken. Daar heeft u al onze webinaren en seminarenkalender, uiteraard ook die van vandaag staat eronder. Maar als u dan naar 24 juni gaat kijken, ziet u hier het programma van vandaag, al onze professionele sprekers die dan ook in Best aanwezig zullen zijn. En door u op de knop inschrijven te duwen, kan u zeer makkelijk inschrijven. Het webinar of het seminar begint om 2 uur, duurt tot 6 uur, 6 uur 30. Dus een hele namiddag in Best met verschillende live professionele sprekers. Dus dat was mijn stukje. Ook voor de mensen thuis, als jullie vragen hebben voor ofwel mij ofwel Tom, aarzel zeker niet de vragenlijst te gebruiken. Kunnen op het einde nog behandeld worden door Tom of door mezelf. Dan ga ik nu het beeld en het geluid aan Tom geven. En dan kan hij van start gaan met zijn presentatie. Ja, dankjewel Evelien. Ja, welkom iedereen. Ik ga het hebben over Palantir Technologies. En nou wil ik direct een interactief stukje openen, want ik wil graag weten van jullie, wat denk je dat Palantir Technologies voor bedrijf is? Laat dat even weten in de vragenaanleiding. Geef eens aan, wat is Palantir voor een bedrijf? Daar ben ik heel benieuwd. En Evelien, als jij wat binnenkrijgt nu, laat het maar weten. Ik heb nog niets binnen van de mensen. Oké, nou. Dan, als je daar een idee over hebt, dan wil ik dat graag weten. Palantir. Nou, ze doen een heleboel en ik ga er ook een heleboel over vertellen. Dit bedrijf is nu op zo'n beetje de hoogste koers ooit. En de koers-winstverhouding is 636. Dus dat geeft wel aan dat het heel erg populair is, dit aandeel. En dat is een positieve manier om er naar te kijken. Je kan ook zeggen dat het extreem duur is. Nou, maar het punt is, beleggen is een kwestie van meer vraag dan aanbod, gaat de koers omhoog. En hier is sprake van heel veel vraag en weinig aanbod, dus die koers gaat extreem omhoog. Ik heb deze aandelen zelf ook.
En ik kan dat eventjes laten zien. En dat doe ik dan nu ook even in mijn eigen FreeStocks account. En dat zie je hier. Daar heb ik $29.000 in zitten. Als ik naar mijn account toe ga, dan zie je hier Palantir 27 aandelen gekocht voor $131. En nu 139,38 of hier, ja, tussen, zeg maar even tussen 139,34 en 139,47 is de koers nu. Dus ik heb een kleine winst. Deze aandelen heb ik vanaf de eerste van de maand. Dus daar weet je, ik heb die aandelen zelf ook, niet zo heel erg extreem veel, maar goed, toch een aantal. Dus dit aandeel, heel duur, een market cap van 330 miljard. Nou doen ze heel veel. Ze zitten onder andere in AI. En daar zijn ze ook wel bekend van. En dan is dus de vraag van ja, wat is dit? Nou, Palantir zegt zelf, wij zijn geen databedrijf. Maar ze geven toe dat ze wel een bedrijf zijn geweest. Ze zeggen hier zelf, Palantir has often been described as a secretive company. Een bedrijf wat in het grijze, geheime gebied zich bevindt. En dat is waar, want ze hebben heel veel gedaan voor ja, onder andere een militaire complex. En daar zitten ze heel veel in. Dus dat maakt dat de dingen die ze doen, dat die ja, geheim zijn, maar dat ze ook hun manier waarop ze werken, dat graag geheim willen houden. Daar is nog wat en dat wil ik ook even vertellen, want het is wel van belang. En dan ga ik eventjes hier naartoe en dan moet ik even naar de profile. Want als we gaan kijken naar de mensen die daar werken, de executives, daar werkt Peter Thiel. Peter Thiel is de oprichter. Peter Thiel werkte samen met Elon Musk. Daar hebben ze samen PayPal opgericht. Dat die twee samenwerken is geen verrassing. Elon Musk is een heel triest hoopje mens voor wat betreft zijn karakter. Peter Thiel is niet anders. Het is een heel triest hoopje mens. Een anti-mens zou ik bijna willen zeggen. Net zoals Elon Musk dat is. Dan moet je wel weten. En Tesla aandelen wil ik niet meer hebben. Deze heb ik nu wel. Terwijl ja, ik eigenlijk dan zeg van ja, dit is qua mens vreselijk. Nou is het zo dat Elon Musk, die is dat actief politiek ook aan het inzetten. Peter Thiel doet dat niet actief zelf, maar zet anderen neer. J.D. Vance bijvoorbeeld is via hem eigenlijk daar neergezet. Dus die mannen, die zijn de politiek aan het beïnvloeden. Nou, en dan is voor jezelf dus kijken, wil je dan die aandelen hebben of niet? Voor mij is Palantir tegen het randje aan, laat het duidelijk zijn. Het is krap aan dat ik ze nog wil hebben. Een Tesla wil ik dus niet meer. Dus realiseer je dat dit erachter zit. Die Peter Thiel, die heeft nogal ook in het verleden dingen gedaan. En zegt, hij is bijvoorbeeld door een blad, is hij ooit ontmaskerd als homofiel. Nou, op zich moet hij zelf weten wat hij doet. Maar hij is daar zo boos over geworden, dat hij alles in het werk heeft gesteld om dat bedrijf failliet te laten gaan. En dat is hem gelukt. Nou, dus die wraak die er dan in zit, die zit erin. En ja, hij is echt anti-overheid, maar hij verdient wel aan de overheid. Dat is dan ook weer zo gek. Ja, maar je ziet dan bijvoorbeeld als je een J.D. Vance, dat je die neerzet, wat voor akelige man is dat? Ja, dat is dan ook Peter Thiel. Dus realiseer je dat. Ja, dan het bedrijf. Kijken we eventjes naar de summary waar we net al naar keken. Nou, dan zag je al dat die koers-winstverhouding gigantisch is. Maar ze maken wel winst. Dus dat is dan weer een positief punt. Gaan we even naar de statistiek. Dan kan ik iets meer vinden. Dan zie je dat het bedrijf heel snel heel veel meer waard geworden is. Want de market cap op 31 maart 2024, een jaar geleden ruim, was 50 miljard. Nu zitten we al op 330 miljard. Zo populair is dit bedrijf nu. Dus dat kan je zeggen van ja, maar dan wil ik er niet meer in. Ja, de Nasdaq 8 geeft aan, er zit momentum in. Ja, en dan is het verstandig om daarin mee te gaan. En dan zie je ook, die koers-winstverhouding is gigantisch. Dus ja, dat is dan het nadeel. De operating margin, de profit margin, fantastisch. Return on assets nog niet. Return on equity ook nog niet zo heel veel. Maar ze maken wel 3 miljard omzet. De groei
van de omzet is 39%. Dus daar zit echt wel enorm veel in. Groei van de winst 100%. Cash 5,4 miljard. Ze hebben bijna geen schuld. 244 miljoen op de 5,4 miljard is natuurlijk helemaal niks. Er een cashflow van een kleine miljard. Positief. Wel een short positie van 2%. Dus dat dan weer wel beginnen dat mensen toch wel hoogtevrees te krijgen. Ja, aan de andere kant die shorters, als die er langer in zitten, dan zitten ze nu al behoorlijk klem. Want het bedrijf, dat aandeel gaat maar omhoog. Dus geen dividend. Dus dat dan helaas niet. Kijken we naar de analisten. Hoe kijken die er naar de afgelopen tijd? Nou, er zijn er 25. En dan zie je dat de winstverwachting eigenlijk omhoog is bijgesteld. Dus ze worden steeds positiever. Ja, dan is het toch wel verstandig om te kijken, wat is dit nu voor bedrijf? Evelien, zijn er al antwoorden gekomen op wat voor bedrijf dit nu is? Wat voor soort bedrijf? Eerder in het algemeen ook dat de mensen ze kennen inderdaad met AI, maar niet echt specifiek. Kort. Nou, dat kan ik me indenken. Maar daarvan zeggen ze zelf, ja, als onderdeel. Dit bedrijf zegt zelf, wij zijn een softwarebedrijf. Dat doen we. We zijn geen databedrijf, we zijn geen AI-bedrijf, wij zijn een softwarebedrijf. Wij zorgen ervoor dat bedrijven of de militairen met die software van ons die dingen kunnen doen die ze willen doen. Nou, en dus ze vinden zichzelf een heel duidelijk softwarebedrijf. Die dan ook in AI actief is. Dus dat is eventjes van belang. Want bij een AI-aandeel, dan is het, bijvoorbeeld OpenAI, dan is het echt het product AI is belangrijk. Maar hun doen meer dan dat. Ze hebben een heel platform wat ze eigenlijk aanbieden. En niet alleen maar een AI-tool of dingetje. Ze kunnen veel meer. Dus dat is ook even belang. En ze zeggen hier al, Palantir is een software company. Dat is het. En ze hebben een digitale infrastructuur. En dat is data gedreven, dat soort zaken zit er allemaal in. Maar het is belangrijk om dat te weten. En ze hebben een hele uitleg erin gegeven, omdat er zo vaak daarover wordt gesproken van ja, maar wat zijn jullie nu precies? Ze hebben op hun website heel veel gegevens staan over het bedrijf onder andere. Dus in die zin, als je die aandelen zo interessant zou vinden, ga hier ook vooral kijken. Hier geeft de CEO al aan. De CEO is Alex Karp. Peter Thiel is de bestuursvoorzitter en oprichter van het bedrijf. Maar die Alex Karp die heeft ook al het een en ander aan dingen dat hij aangeeft van nou, hier staan wij voor. Dus dat op zich, ze zijn nu niet meer zo secretive als dat ze eerst waren. Kijken we eventjes naar de technische analyse. Nou, wat ik net al zei, hoogste stand ooit van de koers. Even kijken waarom ik niks zie. Daar is hij. En ja, recent, eigenlijk in april nog, stonden we op 72, nu al op het dubbele. Dus we zien een 100% winst in eigenlijk maar een tweetal maanden. Dus dat is echt heel erg snel gegaan. Je mag dan ook verwachten dat er wel een correctie gaat komen, maar de beweging is duidelijk omhoog. We zien nu even ietsje dat hij terug is gekomen vanaf het hoogste punt, 145 geloof ik dat het was. Ja, zoiets, dit bedrijf gaat voorlopig nog wel eventjes interessant zijn en populair blijven, maar niet zonder af en toe een stukje naar beneden. Je ziet dat gaat altijd met de zaagbeweging. Dat er nu een zaagbeweging omlaag komt, is te verwachten. Nou, wat ik zelf wel belangrijk vind, is als je zo'n positie wil innemen in een bedrijf als dit, in een aandeel als dit, dan kan je overwegen om zo'n beweging even af te wachten. Maar het punt is, als je die beweging afwacht, dan hoop je altijd dat hij verder daalt, want dan kan je lager kopen. En dan gaat hij vervolgens weer omhoog en uiteindelijk koop je dan misschien wel op de volgende top. En dat maakt dan iedere keer zo lastig van wanneer moet je nou instappen? Nou, daar heb ik een oplossing voor om dat te voorkomen. Dat is dat je in 2 of 3 keer iets koopt. Of wat ik heb gedaan, ik koop deze aandelen zelf niet. Ik laat Freestocks die kopen via die Nasdaq 8. Want voor mijzelf, als ik kijk naar bepaalde bedrijven kopen, zoals bijvoorbeeld in de uraniumsector, dan koop ik die als niemand ze wil. Dat is mijn insteek. Dat is zo beleg ik zelf. Die Nasdaq 8 kijkt, wat is de afgelopen tijd het meest populaire aandeel geworden? Dat zijn de 8 meest populaire aandelen in de Nasdaq. Daar kopen we.
dat zijn de aandelen die we kopen. Nou, zo ben ik als belegger niet, vandaar dat ik het heb uitbesteed. En dat doet dus Freestocks voor mij. Anders zou ik Palantir niet meer hebben, want ik heb die aandelen al veel eerder met heel veel winst verkocht. En dat veel eerder was dan in het vorige jaar en niet op de top. Ik denk dat ik ze hier ergens verkocht heb. Nee, iets hoger. Het was, nou goed, maakt even niet uit. Maar ik heb ze verkocht met een prachtige winst. Alleen ja, nu is het nog weer veel hoger gekomen. Ja, dat kan. En ik heb eigenlijk alleen maar de laatste paar dagen vanaf 2 juni of zo zit ik erin. Dus je ziet, heb ik eerst nog een dipje omlaag en nu weer omhoog in de Freestocks rekening met de Nasdaq 8. Dus ja, dat zijn dan mogelijkheden om dan daarin mee te doen zonder daar zelf dan in te zitten. Dus als je het zelf doet, verdeel eventueel. En doe je het niet zelf, laat dan een Nasdaq 8 over. Ik moet zeggen, het systeem van die Nasdaq 8 werkt fantastisch. De rendementen op de lange termijn zijn er, dat is bewezen. Ik heb alleen zelf pech gehad dat ik op het hoogste punt ben ingestapt en we daarna een dip zagen, waardoor ik nog steeds niet op het punt sta. Ik heb nu $29.000. Dat zou eigenlijk zo'n 35.000 moeten zijn. En daar heb ik dus $6.000 ingeleverd, omdat ik op het hoogste punt. Daar moet ik wel eerlijk over zijn. En dan ben ik dan ook dat ik daar even een sweep omlaag heb gemaakt. Ook hier had ik dan beter achteraf gezien iedere keer €8.000 kunnen storten en dat 4 keer. Dat was misschien slimmer geweest dan in 1 keer alles erop te donderen. Maar ja, dat is dan ook weer iets. Die les kan jij meenemen en die moest ik dan helaas nog even leren. Dat was slimmer geweest als ik dat zo had gedaan, want dan had ik die dip niet gehad. Als ik dat iedere maand had gedaan. Ik heb gekocht die maand, daarna ging het mis en daarna ging het 2 maanden verder mis. En dan zit je dus tegen een verlies aan te kijken. Verder is dit fantastisch en de meeste mensen staan op winst in dit systeem. Palantir zelf, ja, dat bedrijf, wat ik al zei, het is dus ook actief in militaire gedeelte. Ook dat moet je je afvragen, wil ik dat? Daar verdienen ze veel geld mee in dat militaire gedeelte. Peter Thiel, niet zo'n best mannetje, dus ook dat moet je je afvragen. Het moet je liggen, dit aandeel. Dus vandaar dat ik het toch wel eventjes uitvoerig daarover heb gehad. En dat je dus bewust keuze kan maken. Evelien, zijn er vragen? Ja, ik zie inderdaad een vraag van een persoon die Palantir niet kent. En die zich afvraagt, ja, je hebt gesproken over AI, je hebt gesproken over software, over militaire zaken. Wat zijn de grootste concurrenten van Palantir? Ja, dat is de vraag. Dat is natuurlijk het punt van wat doe je precies? Je bent een softwarebedrijf, dus de grootste concurrenten zien ze zelf als andere softwarebedrijven. Ja, dan is het even de vraag, is Microsoft een softwarebedrijf? Ja, deels wel, maar die hebben de bestuurssystemen. En dus ze zorgen onder andere, want ze hebben natuurlijk ook online services en data en dergelijke. Dit bedrijf, je kan het vergelijken met hoe heet het Duitse bedrijf, wat voor de bedrijven dus de hele zo neerzet. Even kijken, ik ben even de naam kwijt hoe die ook weet. Nou, dat ben ik even kwijt. Maar ze zijn dus een softwarebedrijf die voor bedrijven het neerzetten, zodat die bedrijven ermee kunnen werken. Ik zit nog steeds te zoeken naar dat Duitse bedrijf, hoe dat even heet. Maar hun concurrenten zien ze dus niet als een Nvidia, die echt met processoren en dergelijke, AI-processors bezig zijn. De hardware, daar zitten ze niet in, maar het is meer dat ze kijken naar wie is er nog meer met software voor bedrijven bezig. Ja, het ligt op het puntje van mijn tong hoe dat bedrijf nou heet, maar ik ben het even kwijt hoe de Duitse bedrijf. Ik zie het logo voor me, maar ik kan het niet zeggen. Het zal voor na het webinar zijn, een half uurtje na het webinar. Dat was hem, ja. Misschien dat een van de kijkers denkt van, die is het, maar het is een heel groot bekend softwarebedrijf voor een IBM zou dus eventueel zo'n bedrijf concurrent kunnen zijn, want die zorgt ook nu voor heel veel dat soort zaken, dat je voor bedrijven bezig gaat. Maar OpenAI bijvoorbeeld niet, want dat is totaal anders, richt zich op een heel andere markt dan dat Palantir dat doet. Oké. Ik zie dat het dat was voor de vragen. Okay. Ja, dus dan wens ik u, Tom,
super hard bedankt, of wens ik u bedanken voor deze analyse. Weer al zeer interessant. Voor de mensen thuis en voor Tom wens ik jullie alvast een zeer fijne namiddag, een zeer fijn weekend. En hopelijk zien wij elkaar binnen 4 dagen in Best dan allemaal. Hè? Ja, tot dinsdag hoop ik. Houdoe. Ja, dag.